Om Jelwitwaan heen sammelden de mensen haren bij het ziekenhuis. Daar worden eerst wat afspraken houden. Het ziekenhuis van deze regio is van levensbelang. En dat meisjes ze u samen net aannemen wat die spakers net is ongestaan is hij met hem over zijn haar. Wij komen ervoor! Het gaat om! Sluit u aan, langzaam graag. De stoet zet aan richting binnenstad en wordt heel tijd grutter. Mijn vrouw die werkt in de acute zorg en die staat op aan te verliezen. Dan had ik een ziekenhuis. Dus dat is jammer. Is dat de reden dat jouw vrouw de baan verliest? Of dat is Helemaal net. Iedereen had de zorg hier in Noordoost-Friesland nodig. En daar stond ik voor. Je bent er wel voor dat de Sionsberg voortgaat? Voortgaat? Nee, zeker niet. Moet je maar rennen net mooi? Nee, maar wij kennen net zo best rennen. Wij hebben wat met de heupen en de banden. Anders waren we beide stoet hoor. Bij het stadhuis zit het graad vol mensen, dat blijdschap van de organisatie. Ja, geweldig en geweldig, geweldig wat een opkomst, allermachtigst. Maar wat iedereen Rutte aanwezig, de Friesland zorgverzekeraars, ze dwaaien het eerst met de komen. Het is beskamsem, ze willen het ziekenhuis aannemen, maar ze willen het eerst een zinnig wordt hoe zij het in huis hebben. Burgemeester Waanders krijgt een petitie aan met 20.500 handtekens voor behoud van de Sionsberg. Ze zou het daar harder voor in te zetten. Op het college mag u rekenen. Ik zag collega's al, die staat Pietje de Graaf, Albert zag ik ook lopen in de stoet. En u kunt er ook op rekenen dat de portefeuillehouder zorg, zeker Borsma, zich maximaal inzet om vanuit de positie die de onze is, dit maatschappelijk signaal en dit maatschappelijk belang en het belang van veiligheid en zorg over te brengen bij die partijen die met elkaar om de tafel moeten. Is dat een emotionele dag voor jou? Ja, zeker. Meteen is de trend met zuiver in eigen, dus ja. Als zorgverzekerde de Friesland net om Liekwol sluit Visser meer acties net uit. Ze denken dat ze een helpende macht hebben binnen Friesland. Maar als de inwoners van Friesland al jaar naar een andere zorgverzekerde doen, dan hebben ze net een cent inkomen meer en dan hebben ze niks meer te zeggen. Dan ben ze verlend. En wanneer zet je hem dat pressiemiddel in, zeg maar? Nou, als het nodig is, zo gauw mogelijk. Ik vind het gewoon beschermingsnatie in het binnen. Diana Monissen, bestuursvoorzitter van de Friesland, liet weten dat ze neer tas in had om te komen. Boppen dat zit ze maar ziekte thuis.